Ik hou wel van vikingen en zwaarden en zo. En ik vooral zelf meidje. En daarom is het voor Ivar een echte geloksdij. Het Fries Museum komt bij Viskaterskwal in de regio Del met een bijzonder museumlesprogramma. Zo willen ze erfgoed onder de aandacht brengen en Sjenlitte hokker mooie schatten wieren in Friesland hebben. Niet alle kinderen komen naar het Fries Museum toe. Dat zouden we wel heel graag willen, maar dat gebeurt niet. Dus we dachten bij dit project, we gaan naar de kinderen toe. We kregen al die uitleg hoe een speeltje en hoe dingen wat uit de groen voelen is. En toen mochten we dit meidje. En dan doe je zo'n dingetje. En dan is dit van meidje met kraaltjes. En dit is een voorbeeld. En deze had ik zelf maken. Deze met blauwe baltjes. Er zit een roos op en een hartje en sterkes. Het is heel mooi meidje. Je mocht net een kraalketting meidje, maar dan moest je een dingetje en dan moest wikkelen. En dan moesten ze gewoon verschillende vormpjes meidje. En dan koest je een broek of een trui doen. En wist ik was precies maken haast? Nou, dat weet ik net precies. En fibula. En wat is dat? Iets uit de groen van vroeger. Tussen de 400 en 1000 jaar. Dat is een mantelspeld van vroeger. En de kinderen mogen hun eigen versie maken. Naast dat de band zelfs creatief aan de slag mochten in het klaslokaal, wie er ook boeten wat moois. Het Fries Museum kwam namelijk met een echte museumbus naar de Squallen. Vol met bijzondere stikken. Een bus vol skiëtnis. In de bus zijn er ook wat dingen te zien, zoals een heel oud schooltasje van hout met een hinderlopen schilderwerk. Een klein sparenbusje waarbij je niet zelf het sleuteltje had, maar naar de bank toe moest om hem daar open te laten maken. Heel frustrerend natuurlijk. En hier in de klas hebben we het mooie zwaard met de pommelkap en wat oudere dingen zoals een dobbelsteen en een bikkelspel. Wat is nou het allerleukste aan Joet? Dat we de bus kennen. Ja. En ik denk die